De terreinen rond de manege in Hellendoorn vormden zaterdag het decor voor de regionale keuring van het Nederlands Welsh Pony en Koopstamboek. De liefhebbers van dit oude, uit de heuvels van Wales afkomstige ras konden hier genieten van een keur aan ponies. Voordat de dieren in de ring verschenen voor het kritische oog van de keurmeesters, werden ze grondig verzorgd, zodat ze er op hun best uitzagen. Samen met hun begeleiders, die in smetteloos wit waren gekleed, vormden ze een mooi plaatje. Er werd gekeurd in diverse secties, waarbij voor elke sectie andere eisen gelden waaraan de pony moet voldoen. Aandoenlijk waren de merries, die samen met hun veulen in de ring verschenen, om op uiterlijk en gedrag beoordeeld te worden. Een lust voor het oog voor de aanwezige liefhebbers.